huskepapier. Cornelia, ik mag poepen. Hé? Oh, maar gauw dat huisje, Tomke. De poep met net in je broek. Tomke draaft naar het husketa. Gauw de doorhiepen. Broekdel en zitten. Tomke stint en stint. Ploep, docht de poep in het huske. Hè? Nou met de kontje vijen. Dat ken ik zelfs wel. Tomke zal een stukje papier pakken. Het papier is op. Er hing het alleen nog maar een leeg roltje. Hoe moet hij nou zijn kontjes gaan vijen? Cornelia! Cornelia! Wat is er rond, Tomke? Is het klaar? Heeft die kontje ons geen varen? Ik ken het vijen. Het papier is op. Ja, dank is dat vijven zelfs. Nee. Ik zal gauw een nijrol halen. Even later komt Cornelia waarom mijn nijhuskepapier. Op het papier zitten reerde blomkes. Tomke vaagt zijn kontjes keer met het nije papier. En dan speelt het terug. En wask het de handjes. Mag ik het lege roltje ha, Cornelia? Ja, dat mij wel, Tomke. Wat was bij dat roltje dwan? Tomke doet het roltje eerst voor het ene eer en dan voor de oren. Ik zie dat, Cornelia. Ik ga een kieker. en nou is het een toeter. Tomke rent als een muzikant door de kamer. Hij toetert en toetert op het lege huskeroltje. Cornelia rent achter Tomke aan. Zij klapt in de poortjes. Ik weet wat, Tomke. Toen kiest de toeter wel verfje. Dan wordt de toeter nog volle mooier. Oh ja! Dat vindt Tomke een goed plan. Cornelia legt een krant op de tafel. Ze zet een potje wetterkleer, Zo. een kwasten en een pandje met verven. Tomke begint te verven. Eerst verven er het roltje heel blauw. Romke komt uit zijn koerwei. Hij is nieuwsgierig. Wat doet u met het roltje, Tomke? Dat is net een roltje, Romke. Dat is een toeter. En ik verf je de toeter blauw. Vies hem net mooi? Jawel! Komt er echt muziek uit die toeter? Een hele protte muziek. Hark je maar. Tomke neemt het blauwe roltje en doet het voor de moelen. Toen was het een hele blauwe moele. De verf is dan net droeg. Ah, dat kan mij niet schelen. Zal ik hele stipjes op het toeter verven, Romke? Is dat wel, Tomke? Stipjes binnen niet zo makkelijk. Dat is skietgemakkelijk, Romke. Ik doe gele verf aan een kwasten en dan doe ik van stip, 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 stip. Ik wil echt een toetermaatje, Tomke. Hoe komst u aan het raaltje? Dat heb ik van Cornelia gekregen. Ik zit op het huisje te poepen en ik zoom mijn kontje vrij en doe weer het papier op. Alleen nog het raaltje weer nog hoor. Tomke? Zou er in die nijrollen huisje papier X aan toe te zetten? Ja, ja. In alle huisje papier zit een raaltje. In Ian krijgt Romke een idee. Hij draaft naar het husketa. Tomke draaft achter hem aan. Daar hing het een nijrollen huskepapier aan hem oren. Romke loekt met zijn bek aan het papier. Een heel eind papier hing het door de vlier. Wat doe je nou, Romke? Ik wil het raaltje uit, Tomke. Dan ken ik echt een toetermaatje. Krijg dat hij. Maar dan moet het papier er eerst door. Moest me helpen? Tomke stekt een handje uit en begint aan het papier te loeken. Romke loekt er met zijn bek aan. Het papier valt op een groen. Ze loeken en loeken. Er komt een hele grote berg papier. Het hing het al over het huisje heen. En over de voeten van Tomke. De rollen we tinner en tinner. Just de toeterrollen, Tomke? Nee, maar het papier is haast op, Romke. Nog een liets eindje.
Wat een protte papier hebben we al. Tomke loekt en Romke loekt. Het papier hing het nou over de reg en de snuit van Romke. En dan, Hoera! dan is het papier op. Ik zit de toeter, Tomke. Helly me maar gauw, dan kan ik verven. Ineen giet het van hip, hop, in de gong. Daar is Cornelia. Die mat naar het huske. Oh, oh. Vol alle toeters op een stokje. Het hele huisje lijkt vol met papier. Wat een grote bende. Waar had dat dien? Wij? Romke wil ek een toeter ha. Ja, maar ik hier geen roodje. En Tomke zei dat in het huisje papier een toeter ziet. Ja, ik begreep het al. Maar wat moet ik nou met al dat papier? Zo kan ik net naar het huisje. Tomke en Romke mat het papier weer kreeg oprollen. Cornelia tot het papier in een fleurige poeder en Romke krijgt het lege roltje. Ze hingen de nije rollen huskepapier op, maar daar mij Romke en Tomke net meer aankomen. Alleen als Tomke poepen mat. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.